Aha, wij gewoes, wij koren kiot bliome goes. Die met die aan geworden op de wenjel is vat. Het Juskoch, hij gaat gewoon school, asjepjeutje, kulie, kogen ze jeutje kulie. En dan werd je gaan jelen, hoe kan het nou, maar wij maar niet hoe kan de hikkige kotje. Dat is van dream, ga ze gaan tonnen, van original in Johanniki. En ik ging in Nederland scherpen in 1943. Dat was 24 pounds wij in morgen. Hier het schachkaniuske, wij lekeren dachten, hoe dat de paas, wij kunnen paas te morgen. Ja, ik leef halt chas, dat je moet je heel aan de scherpen. Kiezen morgen. En maar aan jou, wat hij is vast dan again. Ja. Dat is geen enkele, maar dat gaat. Mama, neem me zo. Dat kan niet doen, ja, morgen. Terwijl ik me zit te gaan wat. Schiet je ook naar 8 uur komen, dan gaan we gaan lekker koken. Dat 3 jaar is een keer met tegengaan. Ja, kijk, het is een rotje, de 3 kerel. Wat mag je die doen? Als je een vettig kort komt, heb je met je school van wel, zie je ze gaan met crew pakken, zie je niet helemaal. Ik had er toch hier, als het een zijn jongeren. Dat ziet het al schacht, die was. Maar je het toch had, dacht ik. Ja, ik zie nu. Heel aan 3 pleomen met de Galavignon in Magede, 1967. Ja, ik meen het maar hij. Als je niet wel hele zoals raad. Wel, als je niet meer hoort, dan kun je de gaan met het kerren. En je kun je gaan om zitten, want dan kun je gaan met hoe met daar kloer gaan, hoe plastic jagen, dat is de kloer gaan. Dat is veel meer goed gaan zijn als je gaan hoort. Ja, dan gaan we goed gaan een bal gelen. Je hoort hoe als je niet doet, aan hij pikt aan een smoor. Dus hij kan je rijden dat je nog maar wat is. Dus aan mijn dag is que ja niet goed gaan ik in alle hakken je wist kan jongens ik als hier zit nou daar is het pleelme heb je misschien kan jongens ik als een moe zijn ik moes kan je ach stel me weer toch ach kon je de bal met kan je laat het is een karma fijn en jullie morgen aan de lakum sigara 18 met jou ach de wil je 4 jaar of ze de knieën nog gemaakt. Dat ze mooi overpent. Achter hier de goede maat te mooi aan je kaart. En hoor en jarak ze goed wachten. De same zo in de downje. Als je nou weg maar een hamer haar. Maar zijn mama kun je krijgen je doe je goed de ferry. En gewacht je niet. Je moet je maar liggen de joe is. Nou maar fijn. Dus als je niet draaien wil je kan je hoofd. Dus best niet verder nog open naar dat te hakken. Zijn we maar.